Goedenavond, het is zondag 15 november. Dit is Zeeland Nu. In Goes is gisteravond een man zwaar mishandeld. Volgens de politie is de persoon hier aan de Europalaan aangevallen door een grote groep jongeren. Het zou gaan om zogenoemde pedojagers. De man is zwaargewond overgebracht naar het ziekenhuis. De melding bij de alarmcentrale kwam binnen rond 8:30. Toen de politie arriveerde werd alleen de gewonde man aangetroffen. De daders waren er al vandoor en zijn nog steeds spoorloos. Toen zijn we natuurlijk getuigen gaan horen en uit die verklaringen werd al snel duidelijk dat de groep jongeren, want het gaat vermoedelijk om een groep van tussen de 8 en de 10 jongeren, dat die zich schuldig hebben gemaakt aan het fenomeen pedojagen. Pedojagers lokken kindermisbruikers door zich op internet voor te doen als tiener. Deze mishandeling in Goes gebeurde 2 dagen nadat minister Grapperhaus opriep om vooral geen eigen rechter te spelen als pedojager. Belgische bezoekers wisten ook vandaag onze provincie weer goed te vinden. De harde wind trok veel zuidenburen naar de Oesterdam. Zelden zoveel volk gezien hier, dus top. Ja, de dijk staat vol, maar op zich op het water valt het mee. We komen op, we gaan weg en ja, je komt hier ook niet dicht tegen de mensen en zo, dus het is zeer veilig denk ik. Ja. Afgelopen week riep Jan Lonink namens de veiligheidsregio de Belgische bezoekers nog op om even niet naar Zeeland te komen. Maar de verleiding is te groot. Kijk, we zitten de hele dag thuis opgesloten en dan in het weekend even bewegen, dat kan zeker deugd doen. Ja. Zalig, echt genieten. Ja, lekker hard, goede vlagen. Dus top. We zijn niet voor niks gekomen. Ik wil graag deze laten zien. Ja, dat zie ik. Hoog bezoek in de Koperen Tuin in Goes. Daar signeerde schrijver Marieke Lucas Rijneveld de nieuwe roman Mijn lieve gunsteling. Ze is de eerste Nederlander ooit die een International Booker Prize won. En een signeersessie in coronatijd is ook niet vanzelfsprekend. Heel veel auteurs zijn niet op pad. Maar ik vind het toch fijn dat iemand toch wil komen. En ik denk dat iedereen die dit boek of het eerste of het tweede gelezen heeft, in de gaten heeft dat dit een ongelooflijk bijzondere auteur is. De mensen die gisteren een boek lieten signeren zijn het daar in ieder geval roerend mee eens. Ik heb tot nu toe alle boeken gelezen. En ik moet eerlijk bekennen, ik ben al begonnen in het tweede boek. Nou, als ik naar die poëzie kijk, is het aan de ene kant echt het nuchtere Nederlands, maar tegelijkertijd ook heel mooi. En ik ben echt onder de indruk dat je zo jong zo'n boek kunt schrijven, dat het gewoon uit je pen komt. Dus het is bijna jaloersmakend. Ze is zo goed als klaar met signeren, staat nog achter u. Gaat u nog wat boeken van zolder halen? Volgens mij hebben we nu alles laten signeren wat we hier in de winkel konden vinden. Maar liefst 8 soorten oesterzwammen kweekt Marcel Hassink in zijn garage in Goes. Behalve de gewone oesterzwam kweekt hij ook de roze, blauwe en andere soorten. Wat begon als hobby toen hij vegetariër werd, is inmiddels een klein handeltje geworden. Want enkele Goese restaurants serveren zijn paddenstoelen onder de noemer Zeeuwse oesterzwammen. Je gaat heel enthousiast aan de gang en dan al die blokken, daar komen al die zwammen uit. En op een gegeven moment dan, kun je ze zelf niet meer aan, dan krijg je het niet meer opgegeten. Nou, familie wil soms ook wel wat zwammen opeten, maar uiteindelijk kwamen we toch uit bij restaurants. Een aantal restaurants in Goes. Ja, daar worden ze eigenlijk op de menukaart gezet. De groeikamer is nu vrij leeg omdat de restaurants gesloten zijn vanwege corona. Toch heeft Hassink de hoop dat er tegen de kerst weer bestellingen komen. Nou, daar ga ik wel van uit. Want ik heb ruimte vol staan met allemaal blokken waar straks de zwammen en de paddenstoelen uit gaan komen. Ik ben er wel op berekend dat er toch nog wel een mooie maaltijd met de kerst wordt geserveerd. Het fietspad bij de duinovergang van de boswachterij Westerschouwen is verlegd. En dat was hard nodig, volgens boswachter Marijke Lieman. Het oude fietspad werd steeds ondergestoven. Het zand van een duinovergang, wat mocht blijven stuiven, dat waaide steeds verder het fietspad op. We bleven vegen, we bleven schuiven, maar er was eigenlijk niet meer tegenaan te werken. En toen heeft de provincie bedacht van hier moeten we wat mee, want nu wordt het onveilig. We gaan het fietspad omleggen. Sinds 2017 laat Staatsbosbeheer het zand in het gebied stuiven om op die manier het duinlandschap in de oude staat te herstellen. Daardoor kwam het fietspad iedere keer onder het zand te liggen. Vers zand in de duinen, dat is goed voor het gebied. Dat brengt kalk mee en kalk bindt stikstof. Dus de stikstof geeft hij minder problemen. En daarnaast komen er plantjes voor en daarmee insecten en daarmee andere dieren die uniek zijn. Voor 1920 hadden we veel meer van dit soort stuivende duinen. De blanke top der duinen spraken we toen over. Daarna is alles vast gaan leggen vanwege de veiligheid en noem maar op. Maar nu is het eigenlijk dus weer teruggebracht naar voor die tijd.
Voetbalvereniging Apollo 69 uit Schravenpolder heeft het voor elkaar gekregen om bijna helemaal energie-neutraal te zijn. Sportverenigingen zijn druk bezig met het verduurzamen van hun club, zo ook Apollo. Op de zaterdag hebben we heel veel water nodig. Dan wordt er wat bij verwarmd. Nou, het enige wat we nog moeten doen is een elektrische gijzer daarvan maken. En dan kan de gasmeter weg. Via een investeringsfonds van de gemeente Borselen heeft Apollo onder andere een infraroodverwarming in de kantine en zonnepanelen kunnen aanschaffen. Belangrijk ook voor de beeldvorming van de vereniging. We willen naar de toekomst toe uitstralen dat we een moderne vereniging zijn waar iedereen welkom is. Samenwerken met de omgeving. En er hoort ook bij dat je ook in de faciliteiten in de toekomst uitstraalt. Het belangrijkste van deze ontwikkelingen is natuurlijk het gunstige financiële plaatje voor de vereniging. We zien het nu in de coronatijd. Wisten we ook dat er mindere tijden aan zaten te komen. En ja, we zijn erg tevreden dat we nu ook daar het profijt van behalen. Doordat de energiekosten meer dan gehalveerd zijn. Goedenavond mensen. Vanochtend was het nog even droog, maar aan de woeste wolken konden we wel zien dat de aangekondigde depressie in aantocht was. En ja hoor, daar kwam de regen al snel achteraan. In de loop van de ochtend en vanmiddag bleef die regen ook het weerbeeld bepalen, in combinatie met een harde wind uit het zuiden tot zuidwesten en dus was het voor de watersporters ook weer genieten. Vanavond en vannacht hebben we te maken met enkele buien, soms ook met een klap onweer, daarnaast ook opklaringen. En de zuidwestelijke wind is in eerste instantie nog krachtig tot hard met vanavond enkele uitschieters tot mogelijk 80 of 90 km per uur. Morgen krijgen we nog enkele buien en dan wordt het zwaar bewolkt met maximumtemperaturen rond 12 graden. En de zuidwester is vrij krachtig, windkracht 5. De dagen daarna verlopen wat beter. Dinsdag en woensdag blijft het droog. De zon die komt er geregeld bij maximumtemperaturen nog iets aan de zachte kant van 12 of 13 graden. Maar daar gaat verandering in komen, want aan het einde van de week zakt de temperatuur flink onderuit.